De ploeg van trainer Stanley Menzo had een behoorlijk pittig programma voor de boeg met wedstrijden in MVV, Volendam en de FC Den Bosch. En dus mat er eens woen worden van een ploeg als Helmond Sport. Maar de thuisploeg die had werkelijk een dreamstad. We zijn nog maar 2 minuten onderwijs en de bal leidt al achter doelman David Meul. De crosspaas komt van de voet van Joppen, die wordt dan verlengd terug van der Struis. En Johan Voskamp, dit seizoen oerkaam van Excelsior, tekent voor de 1-0. Ik heb liever dat het in het begin gebeurt dan op het einde. Dus wat dat betreft is het jammer. En goed dat je heel snel weer de 1-1 maakt. Want dat was ons weer gelijk in de wedstrijd. Want echt lang kan Helmond Sport net genieten van die 1-0 vastsprong. We noteren de 6e minuut. Jeroen Veldmaten, verdediger van Helmond Sport, levert die bal Samarien bij Jeffrey de Visser. En met een droege knal zwargt hij voor de liekmakker. De goede facet kwam via de linkerkant van Rustenberg. Het storende werk is van Ruud ter Heide en het inleveren is van Jeroen Veldmaten. En na dat doelpunt van de Visser loekt Cambuur stadig gewoon het initiatief naar hem ta. En de 8 corners van voor het skoft ben daar het bewijs van. Maar daar echt uitspelen konsen komt de ploeg net, al is Ruud ter Heide hier toch een paar keer dicht bij een doelpunt. We creëren mogelijkheden tot kansen, alleen je moet ze afmaken. Je moet dat goede spel van na de eerste 5 minuten moet je gewoon dan moet je omzetten in goals en in doelpunten. En dat is een bepaald gevoel wat je moet hebben van nu moeten we toeslaan, nu moeten we scherp zijn en dat is er nog niet. Wat ook opvalt is het al gele kaarten die het skiezochter van Sichem uitdelen mat. Vooral Nijtskoft beziekt de thuisploeg met een soort fysieke geweld de wedstrijd continu te litten. 10 gele kaarten in totaal, zo'n binder voor Helmond Sport en ook nog een rode kaart voor Helmond Sport middenvelder Mark Veldmaten. Hij mat naar de kant naar een tweede gele kaart, naar een charge op Turk. Maar het helpt de ploeg van Jurgen Streppel alweer net, want krek binnen de oeren komt Cambuur op 2-1. Leon Heese knalt de bal achter doelman Robert van Westerop. Al Jit van Westerop wist net vrij uit. Maar juist Leon Heese, de verdediger, speelde van 2004 ontemai 2007 bij de ploeg uit Helmond. En hij zwargt van die bevrijdende 2-1 vastsprong. Ik heb 3 goede jaren gehad hier en goed, het is nu voor de tweede keer zelfs dat ik tegen Helmond Sport scoor. En goed, liever tegen een andere club, maar het zijn belangrijke goals en de punten hebben we ook nodig. Dus ik speel voor Cambuur, dus ik ben er niet minder blij om. 2 minuten na de 2-1. Het mooiste doelpunt van de Joen komt van de voet van Nassir Maatje. De linkeronvaller krijgt hier de bal, gaat heel makkelijk voorbij zijn tegenstander en dan een laconiek stiftbaltje. Het is de 3-1, het is de definitieve beslissing. Prachtig doelpunt van Nassir Maatje. Nog een keer de sleepbeweging, zo gaat hij voorbij Joppen en dan dit laconieke stiftbaltje. Maar het wordt nog volle mooier. De zon stond op de minuut. De vrije trap is van de Visser en de kopbal is van Ruud ter Heide. Fjouwerien. En mooi voor de spits van Cambuur dat hij ook weer eens een doelpuntje mooi pikken kan. Want dat is al even lien. En hij knikt hier de bal achter doelman van Westerop. Ik geloof dat de ene laatste competitiewedstrijd thuis tegen Eindhoven was. Dus dat is een paar maanden terug. En dat vindt de spits niet leuk? Nee, dat vreet altijd een beetje. En dan doe je stinken de best. En dan zie je, dan maak je vandaag eentje die eigenlijk voor 2 telt. In Fjouwer wordt trouwens net de eindstand, want in de 84e minuut maakt het Veldmaten nog de 2-Fjouwer. Het is een doelpunt voor de statistieken. Al maakt het eindst in een ploeg die met Simon speelt net meer gebeuren. Maar ze mogen eigenlijk geen kans meer krijgen. En jij moet meer kansen krijgen. En dat houdt in dat je lang in balbezit moet blijven. In momenten zoeken waarin je moet toeslaan. Dat zijn dingen die beheersen niet alle ploegen. En daar horen wij ook bij. Ja, oké, maar dat is wel verbetering van, dan laten we het daarop houden. Zeker weten.